Aan het einde van paragraaf 3.2 konden er twee belangrijke conclusies getrokken worden. Eén was dat de verzuiling nog bleef bestaan, dat die doorbraak mislukt was. En twee was dat de democratie in Nederland nog sterker was geworden in de jaren na de Tweede Wereldoorlog. Die jaren waarin de democratie even opzij was geschoven. Nou ja, als je nu naar de titel van paragraaf 3.3 kijkt, dan kun je ook al meteen weer twee belangrijke vervolgconclusies trekken. Ontzuiling en verdere democratisering. De verzuiling zal dus toch gaan verdwijnen, we gaan in Nederland ontzuilen, maar de democratie zal zich alleen maar verder door gaan zetten. In deze laatste paragraaf van het boekje gaan we kijken naar de laatste periode in de Nederlandse politieke geschiedenis. En daar moet bij gezegd worden dat we maar gaan tot het jaar 1980, dus de laatste 30 jaar ongeveer, die laten we even buiten beschouwing. Maar er gebeurt in ieder geval ook genoeg in deze periode, want we beginnen dus midden in de jaren 60. En misschien weet je dat nog wel uit het gewone handboek, dat is die periode waarin er op maatschappelijk gebied in de westerse wereld heel veel verandert. Er zijn grote sociaal-culturele veranderingen en die maken ook in Nederland een einde aan die sterk verzuilde samenleving. Nou, wat zijn die grote sociaal-culturele veranderingen? Ten eerste zien we dat de jongeren een stem gaan krijgen. Er ontstaan zogenaamde jongerenculturen. Denk aan de provo's en de nozems en dergelijke. De hippies bijvoorbeeld. Daarnaast zien we dat de Nederlandse samenleving, net als in veel andere West-Europese landen, sterk ontkerkelijkt. De rol van het geloof en de rol van de kerk en de kerkelijke leiders, die wordt kleiner. En dat is eigenlijk allemaal het gevolg van de derde grote verandering, de zogenaamde individualisering. Het individu wordt steeds belangrijker. Nou, we zullen ze eens even één voor één gaan bekijken. Eerst die opkomst van die jongerenculturen. Die jongeren in de jaren 60 kregen heel veel kritiek op de maatschappij. Zij waren het niet eens met de manier waarop het in de maatschappij aan toe ging. Zij vonden het allemaal veel te ouderwets, zij vonden het veel te autoritair. En zij legden zich dus niet zomaar neer bij hetgeen hun leraren zeiden, of hetgeen de politie zei, of hetgeen hun ouders zeiden. Zij gingen daar tegenin, zij gingen demonstreren. Ze richtten allerlei clubs op, allerlei debatgroepen en er werden allerlei tijdschriften uitgegeven en allerlei pamfletten uitgedeeld waarin de jongeren kritiek op de maatschappij uitten. En zo ontstond er een heel duidelijk generatieconflict tussen de jongere generatie en hun ouders. Hun ouders, dat waren degenen die de Tweede Wereldoorlog hadden meegemaakt, die de ellende van die Duitse bezetting hadden meegemaakt en die daarna in de jaren 50 het land weer opgebouwd hadden, die gewend waren om niet te veel te zeuren en hard te werken, die wisten wat het was om in een niet-democratisch land te leven. Nou ja, de jongeren die waren na die Tweede Wereldoorlog geboren. Die waren geboren en opgegroeid in een tijd waarin de welvaart alleen maar toenam. Zij hadden nooit een grote oorlog meegemaakt. Zij waren niet anders gewend dan dat Nederland een democratische rechtsstaat was. En zij snapten dan ook niet goed waarom hun ouders iedere keer maar doorbleven zeuren over die oorlog en over spaarzaamheid en dergelijke. Zij vonden dat het land vooruit moest en zij vonden dat ze ook gewoon konden genieten van hoe het land nu was. Nou ja, dat zorgde voor een heleboel onbegrip tussen oud en jong en dat zorgde dus voor dat generatieconflict. Dat zorgde er ook voor dat de jongeren de Nederlandse politieke partijen niet goed snapten. Want die leiders van die partijen en die mensen die in die Tweede Kamer zaten, dat waren ook allemaal mensen uit de oudere generatie. Oké, de ontkerkelijking dan. Wat we zien gebeuren is dat de invloed van de kerk afneemt. De rol van het geloof wordt minder belangrijk in het leven van de meeste mensen. En als je naar dit kaartje gaat kijken, dan worden er verschillende gegevens genoemd. Eerst even naar de kleur van de provincie kijkend. Dan zie je dat die blauwgrijze kleur staat voor hoeveel de bevolking tussen 1960 en 1971 ontkerkelijkt. En hoe donkerder de kleur, hoe meer mensen in die jaren de kerk verlieten. Daarnaast zie je ook die staafdiagrammetjes per provincie staan. Met de hele tijd tweetallen aan staafjes in verschillende kleuren. Nou, die verschillende kleuren die staan voor de verschillende kerkelijke gezindten. Geel voor Rooms-Katholiek bijvoorbeeld, oranje voor Nederlands Hervormd. En de linkerstaaf van de twee, dat is de hele tijd de hoeveelheid mensen die aan het einde van de 19e eeuw bij een bepaald geloof hoorden. En de rechterstaaf is de hele tijd de hoeveelheid mensen die in 1971 nog bij datzelfde geloof horen. En dan zie je dat in het zuiden, in Noord-Brabant en Limburg, het katholieke geloof sterk blijft. Dat zie je eigenlijk ook in de andere provincies wel gebeuren. Dat katholieke geloof, dat blijft wel ongeveer evenveel volgelingen houden.
Maar je ziet ook dat bij de protestantse kerken dat daar een grote achteruitgang plaatsvindt. Die oranje staafjes, de rechter daarvan, is altijd lager dan de linker. De kerkelijke leiders raakten dus de grip over hun gelovigen kwijt. En dat is dus een gevolg van die individualisering. Een voorbeeld van die individualisering is ook de tweede feministische golf. Wat de eerste feministische golf gehad, die we al eerder in het boekje hebben behandeld, die vrouwen die opkwamen voor vrouwenkiesrecht. Nou ja, dat vrouwenkiesrecht dat was al in 1919 bereikt. Er waren zelfs vrouwelijke ministers ondertussen gekomen. Alleen dat ging voor veel vrouwen niet ver genoeg, want zij voelden zich nog steeds niet gelijkwaardig aan mannen in de maatschappij. Daarom kwam er dus in de jaren 60 een tweede feministische golf. Vrouwen moesten bijvoorbeeld baas worden over eigen buik, zoals we hier zien. Anticonceptiemiddelen, zoals de pil, moesten dus worden toegestaan en moesten worden vergoed. En vrouwen moesten ook gelijke kansen krijgen op de arbeidsmarkt. Dat is iets waar die tweede feministische golf voor streed. Een ander voorbeeld van die individualisering is de toenemende mobiliteit. De welvaart was toegenomen, dat zorgde ervoor dat steeds meer gezinnen een autootje kregen, een autootje konden kopen. Maar dat zorgde bijvoorbeeld ook voor dat jongeren een brommertje konden kopen. En daardoor konden mensen verder reizen. Ze waren niet meer zo gebonden aan hun eigen stad of aan hun eigen dorp. Ze konden ook naar andere gebieden reizen, in Nederland, maar zelfs daarbuiten. En daardoor kwamen ze ook in aanraking met andere ideeën en waren ze dus minder gebonden aan de groep waar ze voorheen altijd zo sterk aan verbonden waren. En soms hoefden mensen niet eens letterlijk naar andere gebieden om met andere ideeën in aanraking te komen, want de televisie had zijn intrede gedaan in Nederland. En dat zorgde ervoor dat men ook naar ideeën uit andere zuilen en naar mensen uit andere gebieden kon kijken. Deze drie ontwikkelingen die zorgen ervoor dat de Nederlandse samenleving op zijn kop gezet wordt. En het geldt niet alleen voor de samenleving, maar dat geldt ook voor de Nederlandse politiek. Wat waren de gevolgen van die ontzuiling? Nou ja, hier hebben we een overzicht dat al een heleboel zegt. De zetelverdeling in de Tweede Kamer in 1960 en 50 jaar later in 2010. Als we naar die zetelverdeling in 1960 gaan kijken, dan zijn er ondertussen dus ook 150 zetels in die Tweede Kamer. Dat is vanaf 1956 zo. En dan valt op dat je eigenlijk maar heel weinig verschillende kleuren ziet. Er is een grote groep sociaaldemocraten, met die Partij van de Arbeid en ook de PSP, zie je daar nog twee zetels hebben. En er is een heel groot confessioneel blok in die Tweede Kamer. De katholieke partijen en de protestantse partijen. Nou ja, als je dat vergelijkt met de zetelverdeling in 2010, dan zie je dat je niet meer van zulke grote blokken aantreft. Er is nog steeds een grote sociaal-democratische groep, maar er zijn ook verschillende liberale partijen. De confessionele partijen hebben veel minder aanhang gekregen. En er zijn ook andere partijen bijgekomen, zoals bijvoorbeeld de Partij voor de Dieren of de Partij voor de Vrijheid. En wat zien we dus? Nou ja, dat de confessionelen hun machtsbasis zijn kwijtgeraakt. Door die ontkerkelijking en door die individualisering stemmen steeds minder gelovigen op de traditionele confessionele partijen. Daarnaast zien we ook dat dus heel veel nieuwe partijen zijn bijgekomen en dat maakt het steeds lastiger om een stabiele regering te vormen. De formatie van een nieuwe regering na verkiezingen duurt vaak erg lang en de keren dat een regering de volledige 4 jaar ook heeft volgemaakt, die zijn onderhand op één hand te tellen. En daaruit volgt ook weer iets anders, namelijk dat het gezag van de politiek niet meer vanzelfsprekend is. Dat heeft te maken dus met dat mensen steeds mondiger worden, denk aan die jongeren, dat mensen steeds individueler worden, individualistischer gaan leven. En ja, de politicus die had niet per se meer de waarheid in pacht. Dat waren niet meer die deftige heren en dames waar je sowieso naar luisterde. Mensen kregen steeds sterker een eigen mening. Ja, en dan moet je als politiek natuurlijk ook een beetje gaan veranderen. En dan zie je allerlei nieuwe partijen ontstaan. En de belangrijkste nieuwe partijen, er zijn er twee, die ook nu nog steeds van belang zijn. Dat is D66, Democraten 66. Waarvan we daar op de verkiezingsposter de oprichter zien, Hans van Mierlo. En de andere partij is het CDA, het Christendemocratisch Appel. Eerst even D66. D66 wordt opgericht in 1966, dus midden in die roerige jaren 60. Het is een partij die wordt opgericht door jonge, enthousiaste mensen die de politiek willen veranderen. Zij zeggen dat ze opkomen voor die jongere generatie.
En wat willen zij? Zij willen vernieuwing van het politieke bestel. De manier waarop de politiek in Nederland geregeld wordt, is ouderwets, is te traditioneel, is nog te veel gebaseerd op die verzuiling en dergelijke. En D66 zegt, dat kan niet, dat moet anders. Wat willen zij dan? Nou ja, zij willen terug naar dat districtenstelsel. Dat vinden zij veel eerlijker dan dat stelsel van evenredige vertegenwoordiging. Daarnaast willen zij dat de minister-president voortaan ook gekozen wordt en dat die keuze voor de minister-president niet voortkomt uit de verkiezingsuitslag voor de Tweede Kamer. En ook willen zij graag een gekozen burgemeester. De leider van een stad of van een gemeente, ja, die moet ook gekozen worden door de inwoners van die gemeente. En dat is iets waar D66 voor blijft strijden. Het CDA, ja, dat is een christelijke partij dus en die is een gevolg van die ontkerkelijking. Door die ontkerkelijking hebben de KVP, de ARP en de CAU steeds minder kiezers. En ze verliezen dus steeds meer zetels in die Tweede Kamer. En daarom besluiten de vertegenwoordigers van die partijen, en dat zijn dus zowel katholieken als protestanten, om samen te gaan werken, om samen één nieuwe partij te laten ontstaan en dat is het CDA. Zo kunnen de confessionelen nog steeds een vuist maken in de Nederlandse politiek. Oké, dus er verandert een heleboel in de Nederlandse politiek vanaf de jaren 60. D66 wil bijvoorbeeld ook dat er heel veel verandert. Maar uiteindelijk zie je dat de manier waarop de politiek is ingericht door Thorbecke in 1848, dat staatsbestel, dat eigenlijk nog steeds grotendeels blijft bestaan. De basis is door Johan Rudolf Thorbecke gelegd en dat is nog steeds de basis ook nu van onze politiek.